Mark. Elke keer als ik een gele auto zie rijden, denk ik dat jij het bent. Ja, leuk is dat, hè? Heb ik zin om vanavond te knippen. Eentje nog. Nou, let's go. Ja, maar ik dacht al van, huh? Ik dacht, oké, full 1 guy, full pool. Maar het was natuurlijk, er waren er eerst 2. Die gozer had gewoon dingen gevonden. Maar die had ghost gevonden als perk. Ah. Hij is er een keer de coast aan heeft gezet. Loadout is 10k nu, weet ik. Heb ik. Oh, nice. Cash money, cash money. Ik koop even you, trouwens. Gewoon naar living. Ja, is goed. Er is weer iemand naar binnen, naar beneden in het raam. Eentje bij jou. Eentje bij de bij. En links van ons. Eentje beneden, eentje beneden. Ja. Raamteam komt achter ons. Weer even terug groen in. Ja. Ik loot hem nog even en dan kom ik. En een shippy. Ah, fuck, ik ben spotted. Dat was net te laat. Nog 500 punten, bro. Yui. Fuck, ik heb ongeluk een... Objective is to eliminate the bounty target. Een munitie. Headquarters control. En anders andere kant. Ja, sowieso iedereen heeft ghost. Ja, veel wel. Maar ja, control zien we er één. Mm. Ik ben nu ook ghosted. Oké, ik niet. Wat wil je doen? Weer control pushen of wil je wachten? Kijk waar die zit. Dak, dak. Hij zit daar boven. Eén battle hardnet en het zijn er 2. Ja. Ik
position. Stay alert. Got gas. Enemy precision airstrike. Stay alert. Comms tower in the area. Tower, dus weet waar je bent. Ik ga hier de toren omhoog, ze zien mij. Allied UAV overhead. Enemy soldier nearby. Enemy precision. Enemy precision airstrike. Stay alert. Target is down. Marvelous. Eén op. Ander is eraf. Gas is closing in. Buy station. No UAV spec. To eliminate the bounty target. Fire sales Oh, done. net te laat. Prices are back to normal. UAV beginning flyover. Ja, we zien de rest. Resurgence will be gone. Ik kan nog extra meenemen. Ja. UAV is out of fuel. Returning for resupply. Wil je deze meenemen? Field upgrade here. Gas moving in. Ik zit te denken om of mijn shotgun of mijn armor om te ruilen. Voor een M4A1. Als ik aan doe, nee, ik hou gewoon lekker bij shotty. Zo mooi. Heading out. I'm getting hit. Wauw. UAV beginning flyover. Gas is moving in. New safe zone highlighted. Zitten er 2 teams tussen, hè? Position. Gooi hier. Chest. Nice. En op naar me. Ik gooi gewoon die ding om de aandacht te trekken, pik. Gas moving in. Nee, laat maar, kan ik niet pakken. Ben je maat? Ik niet. Ik wel.
Oh, links Mark, bij tunnel. Ja. Oké. Allied UAV overhead. Hunt them down. Gaat achterkant, andere kant gaat hij. Snapje voor je. Hey, one shot. Ja, wipe. Oké, doe hier revive gewoon. Gas is moving in. New safe zone highlighted. Top prison en ze moeten bewegen. Losing ground. Move it. Ja, top eentje. Gas is moving in. New safe zone highlighted. Heel goede pool boven. Hier links. Right on your tail. Deze kant. Oh, dat was de laatste al. Easy claps. Dat was weer een lekker winnetje.